Halt ook bij het oude en stek dat in test. 2 jaar geleden werd in het kader van het 7x11 jubileum van de Pielhaas de musical Zonnestralen van Geluk opgevoerd. Dit weekend is in Schouwburg-Venray de reprise met nogmaals 3 opvoeringen. Volgens regisseur Henk Deters ging de generale repetitie donderdagavond van een leien dakje. Ja, hartstikke goed. Ze zeggen wel soms een generale moet slecht zijn om een goede première te krijgen. Maar we hebben een goede generale gehad en ik verwacht ook een spectaculaire eerste voorstelling première. Ja. Het script van de musical is hetzelfde als in 2015. Ja, toch vooral in het begin moeten de spelers echt het hele stuk weer ophalen. Ik zeg, er zitten 2 jaar tussen. Maar dat komt toch wel weer snel terug, die teksten bij de mensen. En dan begint het hele spel weer om het allemaal nog wat te verfijnen. En je wil natuurlijk die lat voor deze ronde wil je natuurlijk net ietsjes hoger leggen als de vorige keer. En ik denk dat het gelukt is. Zonnestralen van Geluk, ja, het verhaal speelt eigenlijk vlak na de Tweede Wereldoorlog. Venray wordt weer opnieuw opgebouwd. Er zijn van allerlei bouwvakkers uit het westen die hier de zaak mee komen opbouwen. En dan wordt de kroegdochter die wordt verliefd op iemand van de bouwvakkers. En dan heb je de poppen aan het dansen. Drama, humor, vrolijkheid, wat serieuzere zaken komen aan bod. Veel muziek, veel zang, veel, ja, van alles veel. Wat hebben ze genoten in zo giftig als 2, 3. Voor spelers en regisseur worden de 3 voorstellingen een feest van herkenning. Deters is vol vertrouwen voor de première op vrijdagavond. Ja, ik ben relaxed. Ik heb er ook vertrouwen in dat het morgen helemaal goed gaat komen. 2 jaar terug toen was het echt de spanning van hoe gaat het vallen bij de mensen. En ja, je weet gewoon dat sommige dingen gaan werken en je weet gewoon dat het goed in elkaar zit. Dus wat dat betreft iets minder gespannen. Maar het blijft natuurlijk wel spannend om dadelijk die première weer in te gaan. Dus je weet dus dat er heel veel scènes die worden als een warm deken over de mensen heen gelegd. Dat weet je, dat voel je ook. En dan is het alleen gewoon de wedstrijd afmaken, zou ik maar zeggen. Gewoon die bal in het doel koppen. Voor de late beslissers, er zijn nog kaartjes beschikbaar. Online of aan de kassa bij Schouwburg-Venray. Ze zijn nog niet alle 3 uitverkocht. Voor zondag zijn nog wel kaartjes. Voor vrijdag nog een paar, maar zaterdag is helemaal weg.